van een huurovereenkomst. Maar je spreekt over wat hoe je het van is, de waarde wat we hebben. Dat doet er eigenlijk voor mij niet toe. Maar wel eigenlijk, hoe wordt het gemonitord? Hoe wordt het, wat nou? En dat is net helemaal slagen. Met de stemdurf ken ik ervan uitgaan dat wij met algemene stemmen dit voorstel aannemen. Dan is het voorstel aangenomen. Wil Grutsk dat de RIE unaniem maar het vaststel instemd had? Ja, daar ben ik erg blij om. We hadden natuurlijk een voorgeschiedenis, kunnen we wel omheen draaien. Het is ook wel aan de Waterwest. Uiteindelijk hebben we zijn jongens uithuilen, opnieuw beginnen. Maar wel met verstaan. En goed georganiseerd. Nou, dat hebben we nou denk ik ook dien. Dat is ook wel uitsprutsen door de RIE. En op een goede plak. Op een plak waar het in redelijkheid kan. De treien haten warpen. Nou, het is dan balk worden. Dus ik ben wel blij dat op dit punt de RIE net verdeeld is. Ze wonen net naar je luisteren. Dat woont zij net. Wat zal er nou gebeuren de winter? Wij met geruchtelijke stappen ondernemen, was dit niet mogelijk. Deze burgemeester die stiert nergens voor. En daar gaat het mee op. In hoeverre viel je hem je boedenspul zetten? Helemaal. In alles. Ja. Dat valt mij net mee. Nee, dat valt mij net mee. Nee, valt u verschrikkelijk in. Ik zie jou dat je er emotioneel onder bent. Ja, wij wel. Het is je eigen bedrijf. En dat zetten ze aan de kant. Dat zetten ze helemaal aan de kant en daar had ik net van.